Dit is opgevuld. Hoi, leuk dat je weer kijkt deze week naar een nieuwe video. Ik heb een beetje een ander soort video voor jullie deze week. Ik ga namelijk straks ergens naartoe en dan ga ik een behandeling laten doen. En dan ga ik jullie laten zien hoe dit in zijn werk gaat. En ik ga jullie eigenlijk ook een beetje een confession geven van mezelf. Ik ga jullie namelijk vertellen dat ik dit al eens eerder heb gedaan. En dat ik daar heel erg blij mee ben. En daarom wil ik er ook een video over maken. Omdat het, het hoeft niet allemaal zo te zijn zoals je denkt. Het kan ook op een mooie, leuke manier. En het kan ook zeker helpen bij sommige dingen. Namelijk, als je bent afgevallen. Ik ben 30 kilo afgevallen, zoals jullie misschien al weten. Natuurlijk wel door de zwangerschap. Maar goed, ik had een heel erg bol gezicht. Kijk maar op deze foto. Best bol, toch? Maar goed, na de zwangerschap ben ik al die kilo's weer kwijtgeraakt. Nou, allemaal leuk en aardig. Maar in mijn gezicht zag je dat echt heel erg. Echt van die strepen die echt zo liepen. Echt elke ochtend als ik wakker werd, dan begon ik meteen met hier allemaal camouflage, make-up en foundation en weet ik veel, concealer, hoe noem je het allemaal. Dat begon ik daar op te smeren, omdat ik dan hoopte dat je het niet zag. Nou, wat ik toen heb gedaan is, weet je wat, ik ga gewoon eens een keer naar een kliniek, naar een goede dokter. En ik ga hem vragen, wat kan ik nou doen? Nou, oké, dus ik ga jullie meenemen vandaag naar mijn behandeling voor de fillers. En eerlijk gezegd ben ik best een beetje zenuwachtig. Dat ben ik toch altijd wel. Ja, ik weet niet. Het is toch je gezicht. En helemaal nu met het filmen erbij. Dat vind ik wel heel erg spannend. Nou, daar ben ik dan. Nog even een laatste shot van mijn gezicht. In daglicht. Op deze manier. Ik ben echt wel een beetje zenuwachtig weer. As usual. Maar goed, volgens mij zal het ook niet goed zijn als je dat helemaal niet bent met zulke dingen. En nou, de afspraak gaat bijna beginnen. Kijk maar, daar zijn we dan. Oké. Okay. Mijn vrouw is aan jou willen vragen. Yes. Kan dat nou echt zo komen dat je, omdat je zelf bent afgevallen? Ja. Dat je dat volume heel snel verliest uit je gezicht. Ja, absoluut. Dat is ook lastig om dat weer snel terug te krijgen. Is over het algemeen heel lastig. Er zijn mensen die krijgen dat echt weer in hun gezicht. Dat zijn er heel erg. Ja? Dus eigenlijk, als je dat in je gezicht, als je echt vooraf haalt, dan moet je gezicht krijgen. Of een twillers of een eigen vet. Oké, mevrouw Lomant. Ah, wat een lekker vol koppie. Lekker vol koppie. Zie je wat ik gedaan heb? Kijk, dit is opgevuld. Dit. Maar ook dit. Hallo, nou ik ben thuis. En ik wil nog even deze superhandige methode laten zien. Om te koelen. Gewoon zo'n oogding. Nu heb ik achter vastgemaakt. Nou, super handig toch? Behalve dan dat ik niet te verstaan ben. Nou, het is nog steeds een beetje hard hier. Nou, een beetje. Behoorlijk hard hier. Dus het is echt nog steeds wel opgezwollen. Nog niet helemaal lekker in mijn huid gegaan, naar mijn gevoel. Dus, maar goed, het is natuurlijk ook pas zondag en donderdag pas gedaan, dus pas 3 dagen verder, dus dat is hartstikke logisch. En ik ga dat over een aantal dagen nog een keertje even filmen hier. Even voelen hoor. Het voelt eigenlijk nog steeds een beetje hardig. Ik denk toch dat echt het eindresultaat pas na twee weken er is. Ja, weet je hoe het voelt? Heb je wel eens zo'n hele mega grote dikke puist gehad die ergens onder zat aan te komen? Dat je echt dacht van nou, ik zie nog niks, maar er gaat me er hier toch één komen? Nou, dat gevoel heb ik nu hier en hier. Dus de plekken waar die gespoten heeft. Ik had vooral gisteren ging ik weer
krachttraining doen. En dan sta ik altijd voor die spiegels. En die spiegels die komen zo van boven. Lampen. De lampen die komen dan zo van boven. En dan zie ik normaal echt helemaal van die lijnen lopen zo. Die me echt een hele vermoeide uitstraling geven. Waar ik me echt heel erg aan irriteer. Dat ik het liefst echt naar huis ren. Maar die zag ik nu niet. Dus dat is echt al sowieso echt een hele erg fijne vooruitgang voor mezelf. En ook al zien anderen dat misschien niet. Ik vind dat zelf echt heel prettig. Ja. En ik ben ook wel blij dat dan dat hoekige een beetje weggaat. Want dat vind ik toch wel een beetje... Ja, ik wil niet dat mensen het echt zien. Niet dat ik me ervoor schaam dat ik het heb gedaan. Voilà. Maar wel dat ik gewoon... je moet natuurlijk niet een neppe uitstraling krijgen. Ik wil wel gewoon een echte, leuke, frisse uitstraling. Daar draait natuurlijk alles om. Een frisse uitstraling. Het is trouwens nu 10 dagen geleden. Dus ook daarvan nog meteen even het laatste shotje. Ik ben er heel erg blij mee. En ik vind het vooral lekker dat het niet echt zichtbaar is van wow, ze heeft weer wat laten doen of zo. Nee, het is gewoon, ik voel me net even ietsjes frisser dan normaal. En verder gewoon oké. Het is niet meer zoals de eerste keer dat ik echt zoiets had van wauw, ik voel me zo fris en ik voel me zo heerlijk dat iedereen denkt dat ik gewoon uitgeslapen ben. Nou moet ik zeggen dat ik de laatste dagen wel echt heel slecht heb geslapen. En kort vooral. Dus daardoor had ik er misschien normaal zonder die fillers nog slechter uitgezien. Maar dat is een beetje raar om zo te denken. Dat was het. Een soort rondjes creëren.